maar Henk Gerards, Ja. de zuster op de foto gans anders hoe dan in het echt. Ja, ze hebben een beetje geïmproviseerd, hè. Ja, Ja, geïmproviseerd. Ja, ja. Wie is de schuldige? Nou, dat heeft meneer de onderbuurman, het heet Leon van Hout, heeft dat opgehangen. De onderbuurman. En Ja. waar woont sticht dan Henk? Ik woon boven P38, maar ze hebben mijn huisnummer hebben ze ook Ik zie omgetoverd in 60. Hè. Dus, ja. Oh, dus het zien het aparte woningen? Ja, dus onder, boven dus en onder en boven. Ah. Ja. Dus dik zit alleen maar boven. Ik woon boven, ja. Henk, nou ben ik er nog niet aan toe, maar een collega die, wiens naam ik niet zal nemen, maar die heel dicht bij mij staat nou, Ja. over niet al te lange tijd wel, duidt het pien, Henk. 60 weer, hè? Ja, in het begin zag ik altijd van, ja, dat deed me niks. Maar als je eenmaal 60 bent, begint het toch wel een beetje zo te kriebelen, hè. En hoe lang ben je het nou inmiddels? Van de afgelopen woensdag. Afgelopen woensdag. Ja. Dus, Maar dan ben je inmiddels een beetje gewend aan de gedachte? ja, Van, nu ik ben- wel. Ja? Nu wel, ja. Ja, nu wel. Hey, we koesten, toen we er langs reden, koesten we ons... we hadden eigenlijk alle drie wel van een feestje. Ja. En we koesten ons niet aan de indruk onttrekken dat bepaalde personen, in dit geval die benedenbuurman, Ja. dat hij dat op bewustzijn neergezet had. Gratis bier voor iedereen. Ja, dat was een Hoeveel- soort jukes van hem, hè. Ja, hoeveel mensen hebben er al aangebeld, Henk? Nou, nog geen. Het gaat nog goed. Ja, het gaat nog goed. Heb je dat al gevierd of gaat dat dit weekend gebeuren? Nee, dit weekend. En volgende week drink ik dan een kopje koffie met een stukje vlam met de buren zo hier op de straat. Dus Goed Nee. contact met de Lu? Ja, in de hier- straat? hier Ja? de straat wel hier en tegenover een dorpje mensen. Dus dat zit wel vrij goed hier. Bessen van Put. Nee, ik ben geboortig van Schinnen. Ik ben geboortig. Als het Schinnen hebben ze de kerk. Ja, Daar is ze vroeger het café, het wapen van Schinnen. ja. En de Nijversteed nu, als ze rechts, of als ze de vuur staat rechts, hebben ze nu een geelhoes. Maar vroeger sting dat is een oud vakwerkhuis. En daar ben ik vroeger geboren. Groot gezin. Hoeveel kinderen? We waren bij ons met 4. Met 4. Mijn mam en pap waren van 7. En mama en pap zien er niet meer? Nee, die zijn de relatie niet meer, nee. Al lang niet meer? Ja, pap al meer dan 30 jaar. Poeh, dan best Pap van 90 en mam is van 94 overleden. Dus Ja, toch al vroeg. ja, ik was goed 32. Kreeg mijn pap verloor. Dus En waar is pap krank? Of is het plotseling ja, pap had op een gegeven moment ook in de longen. Hè. Dus ja, de mam is 4 jaar later overleden. Dus ja, dat had me toch wel het gedaan in het begin. Ja. Ja, dat Ik geloof ging ik. aldaags naar mijn mam toe. Hè. Op een gegeven moment ging ik dikker nog naar mijn mam toe. En dan dacht ik van ja, je kent zich aan met komen, want daar is niks meer. Zo is mij dat. Daar heb ik toch wel zeker 3/4 jaar voor nodig gehad, joh. En er is 4 broers en zussen. Nee, ik heb nog 2 broers. Dat is een tweeling en ik heb nog 2 zussen. En die wonen wel allemaal in de buurt. Ja, mijn ene zuster die woonde. Oh, mijn oudste zuster woont in Oorsbeek en mijn jongste zuster woont in Geleen. Oké. Ja. Hey, wie de zes van dit weekend gooi ik het vieren? Krijg je bezoek nog? Ja, ik ben aan het wachten. Hè. Ik zeg nou 1 uur, ik zeg kennen ze komen die van ons. Hè. Al nog 1 uur. Ja, kennen ze komen die van ons. Hè. De broers en zussen. Ja. En je hebt een paar vrienden, hè. Die kennen ze. Maar daar is de fly kloorstaan. Ik heb de vlaaklooster, joh. Ja. Grapje Henk. Nee, maar Nee, we hebben trouwens net bij de bekkerij in het dorp waar we de naam niet van zullen nemen. Nee, dat mag niet. Nee, dat mag niet, want Dat dan mag maken we niet. reclame. Ja. Maar het is een heel leuke dorpswinkel met wosse bloemen verkopen en geen namen nemen. En, Ja, ik wou zeggen. ja, geen dan namen werd ze. Maar Ja, ik weet het. we nemen de naam niet, Ja. maar volgens mij is dat een echt dorpswinkel. Waar de lui elkaar ook wel een beetje treffen, of niet? Ja, ik denk het wel, joh. En Ja. lekkere broertjes. Ja. Potverdikkie. Ja. Dat was Ja, leuk. hij kent er wat van. Hij kent er Oh, wat ik van. dacht er komt familie van de gaan, maar dat is... Nee, iemand dat is de dochter van die buurvrouw onder. Hé, maar als dank voor het versieren, Ja. nu dat ze die een buurman toch ook wel hoe ding, of niet? Ja, zeker. Moet hem zeker deze week ook een stukje vla en een natje geven. Hè. Hé, nou woensdag al een hulentiet in dit dorp. Ja, De Woenselijn.
Ik woon alleen, ja. Nooit gaan relatie opgedaan? Nee. Een partner voor het leven? Nee, nooit. Nooit. Want? Het is er niet van gekomen? Ja. Ja, wat ik toch precies op moet zeggen. Dat weet ik niet. Ja. Daar hoeft er niet per se iets op te zeggen. Ja, nee, maar ja. Ja, ik zeg, nu weet ik niet beter, hè. Ja, dus... Maar dan hadden ze het wel gewild. Ja, als ik het achteraf nog eens zou moeten doen, denk ik wel, ja. Ja. Maar is er dan iets wat was ze zelf niet goed is gedaan erin? Of is het er gewoon niet, is het er niet van gekomen? Is de juiste nooit voorbij gekomen? Ja, ik denk dat ik misschien zelf toch misschien te weinig gedaan heb. Misschien dat je bent dat ik hem alleen word. Zo gaat het dus, ja. Maar nu is ze eraan gewend, nu werd ze niet meer bij. Ja, nu weet ik niet meer, dat ben je er gewend, hè. Ja. Ja, joh, 60. Ja, dat werd ze niet. Ja, ja. Zeg nooit, nooit. Hè. Ja, Ja, ja. het kan nog altijd. Ja, is ook zo, ja. En de persoon, hè? Ja. En wat voor criteria zou die moeten voldoen? Ja, dat is Hem goed bedicht. Oh, wacht. Dat is gewoon een- even op de stoep. Wat zou je kijken? Zeker ook als ik de foto zie, hè? Ja. Ik moet wel lachen, Henk. Ja, Dat is echt met humor gedaan. Ze hebben het mooi gemaakt. Ja. Ja, ze hebben het mooi gemaakt. Welk dekseltje zou je er op 10 putje passen? Ja, dat is een goede vraag. Wat zou je goed bij die passen? Ja, Als ze kijkt naar wie ze nou is op 1060. ja, lustig zijn, hè. Oké. Plezier. Ja? Ik hou wel van wandelen. Wandelen. Ja, dus... ja, en de rest, dat moet je dan invullen, hè. Als het zich zo nou doen, hè. Dus, Wat doe je nog meer hier, behalve wandelen? wat die doen behalve wandelen? Nee, zo ben ik in huis zelf. Ik ga met mijn zusters, hè. Dus er zit veel bij die zusters. Niet Ja, bij die ik- broers, veel bij die zusters. Ik zit veel met mijn zusters, ja. En vertel eens, wie komt dat? Ja, Is dat toch anders dan bij die broers langs gewoon? Bij de zussen? ja, ik denk het misschien wel, joh. Ik heb toch even voor gewoon 2 keer in de week naar mijn jongste zuster, 2 keer in de week naar mijn oudste zuster. Ja. Ja, met de broer, de verbouwen ons wel eens. Maar. Dus dat is, ja. Was dat vroeger ook al zo? Dat ze met die zussen een andere, misschien betere klik huis? Ja, vroeger ging ze misschien wel meer misschien naar de broers. Dus, ja, maar die komen dadelijk, hè, komen ze. Hè. Dus, ja. Vertel eens, die zussen van dich, wat zien dat voor types? Zien dat een beetje van die loestige? Ja, we zijn over het algemeen allemaal wel rustig. Hè. Ja? Ja, joh. Een rustig Dat is persoon. een familietrekje. Ja, ik denk het wel, joh. Op het eerste gezicht een rustige persoon. Ja, ik denk het wel, joh. Maar doe hel ze ook wel van een feestje? Ja, ik ga ook eens kennen een verjaardag, joh. Dat is ook zo. Maar drinkt ze dan alleen maar koffie of kunt er op een gegeven moment ook een Ja, pilskop tolf op? ik drink ook onze pilsje. Ja. Dus Wat doe je voor werk? ik ben afgekeurd. Waarom? Ja, ik heb het met de rug en mijn nek en de knieën. Dus, Is er ooit een ongeluk gehad of zo? nee, dat is gewoon door het werk in de bouw gekomen. Hè. Slijtage. Ja, ja. Godsamme. Ja, Dat was misschien in de periode dat ze nog niet zo nauw keken met abo-toestanden en weet ik wel allemaal. ja, dat weet ik niet, maar ja, dat is gewoon, ja. Of is dat gewoon altijd een zwakke plek geweest bij dich? Ja, als ik het achteraf, ja, denk ik wel, joh. Met de rug en zo. En ben je echt volledig? Ja, ja. Godsamme. Ja. Ja. Dat liet me ook iets waar ze aan moest wennen. Ja, in het begin er ook heel veel moeite met, joh. Ja, inderdaad, joh. In het begin had ik het inderdaad ook heel veel moeite met. Hoe lang is dat nou, dat ze afgekeurd is? Wie lang is dat nu, hè? Dat is volgens mij van mijn 32e al, hè. Echt hoor? Ja, Godsamme zeg. ja. Ja. Geef me dan even vertellen dat dat uiteken van dich is doorgevallen. Met je D? Nee, de doorsteed, dropje. Nee, dat is niet verkeerd. Ja, dat is een heel grappig autootje, hè? Ja. Ja, ja. Want als dat wel van dich was geweest, dan had je aan dich gevraagd van waar slaat dropje op? Nee, dat is zo die mevrouw die woont aan de bijkant. Ah, zo. Ja.
Nee, ik zelf heb toch de kier wat er staat. Achter de zwarte. Oké. Ja. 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 Ja jong, het leven is, de moest het nemen zoals het komt. Ja. Maar wat wel leuk is dat er wel lui zien in de straat die dich leuk genoeg vinden om Ja, zo ja. gaat met die goed te halen. Ja, ik moet zeggen, ook mensen mij wel 1 of 2 dagen niet zien. Dan moet ik zeggen, er zijn heel veel mensen die ze me gaan bellen. Hè. Of ik ziek ben, hè. Dat moet ik wel zeggen. Echt hoor? Ja, ja, dat heb ik. Je was ze letten nog alleen op me op. Hè. Dat is. Oh, maar dat is al heel wat weerd. Ja. Als het contact in de straat of in de buurt Ja, dusdanig goed ja. is dat... Ja, want is het zo. de kentste verhalen hè, van lui die sterven en die liggen dan gewoon, wie lang liggen die in hun eigen huis. Ja. En nemen vraagt zich af van, ja, waarom heb ik al zo lang niks meer gezien of gehuurd van, dat zal hier niet gebeuren. Nee, ik denk het niet. Nee, als ze misschien niet zien, dat zijn mensen die bellen me al. Dat is, ze hebben het ook gauw, of wel eens gauw in de gaten. Dus wel eens wat nerveus ben of zo. Dat hebben ze ook wel gauw in de gaten. Dus, dat ze me toch al, ja, luister, ik woon hier bijna, nu november woon ik hier 29 jaar. Hè. Dus, Ik zou nog even lekker blijven, Henk. ja. Want hij heeft ze het goed. Ja. En hij is niet geboren, maar wel 60 geworden. Ja, dat is zo. Goed. Ik wens Zeg, ik, bedankt, hè. ja, ik keek net even op de klok, want het is 1 uur geweest. Ja, Dus vanaf nu kinderen ze binnen druppelen. ja, dat klopt.